Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier, Van der Biezen, Bakkerij Vonken en Weerts Company. De zon schijnt op de maat in Kirchhof. Goedemiddag, het is vastelovensmondig, roze mondag zoals in Duitsland zijn. En we zijn fertig voor de grote zog in Kirchhof. En voor de lui die dat niet gans verstond. Het is de grote optocht die hij voorbij getrekken. 170 waans, groepen en einzelganger gaan er vanmiddag langs zien komen. Kirchhof gaat zich presenteren en dat gebeurt. Maurice Verbund, co-commentator voor vanmiddag, met een jaarlijks motto. Hè. Wat is het dit jaar? Ja, dit jaar hebben we als motto, iedere jek is anders. Dus dat is gewoon voor terug in de optocht, dat moet wel. Ja, absoluut, absoluut. Maurice is ex-stadprins, hè? 2004 zou ik om in de kop. Hé, 2005. 2005, kijk, had ik het huiswerk net. Och, gewacht, dat is Patty. Oh, hoi Patty! Ja, want onze Maurice, die is jorig. 43 is ze pas geworden. Ja. Lang zal die leven. Lang zal die leven, lang zal die leven. Puntje maar even lekker, dat hoef ik dat niet te doen. Kijk, de kusjes van Patty voor Maurice, 43 jaar. Kan ze met vastelovend eigenlijk net vieren, Maurice, want dat is 4 keer 11, dat is ander jaar pas. Maar ik ga nog misschien een kleinigheidje vurig, dan geef ik die dat meteen ook. Ja. Dit is Pinke. Ik ben ze 44 geweest, kiezen in de orde, maar dan is het volgend jaar. Kijk, dat vind ik zo, dat vind ik zo. Die voel je toch wel een beetje jorig, u. Ja, leuk. En Maurice schank met het stuk fly lekker naar binnen. We komen er zo aan. Maar ik kun wel even Patty nog decoreren. Want Houd ik dat voor vast. het is natuurlijk een Merkoes meisje. En vastelovend in de Kirchhof is ramchiqua. Dus dan jullie nu eventjes. En dan wens ik natuurlijk veel succes, veel plezier en u ook al een heem. Vastelovend in Kirchhof is ramchiqua. Zeg ik dat goed dat zo? zegt u geweldig. Goed zo. Dankjewel. Maurice bestrijkt toch eten met het lekkere gebak. Patty, leuk dat ze er weer is. Ja, nou, ik vind het ook chic dat ik er weer mag zien. Tweede jaar optocht van Kirchhof. Vorig jaar wordt dan een beetje de vuurdoop. Nu begreep ze er langzaam meer van. Doe eens een beetje namens Gans Limburg kijken wat hij te doen is. Voor lui die dingen niet gans verstonden of gans begrepen. Maar het is een eigen plat. Hij probeert voor dich als een soort schakelpersoon in te zetten. Dan weet ik niet of ze de hele goeie hebben. Want ik heb het ook af en toe heel lastig met het Kirchhoofs plat. Maar ze beelden wel hele leuke dingen uit. Althans, ik was vorig jaar ontzettend onder de indruk. En dat zal dit jaar ook wel weer gebeuren. Hey, voorhanden een lange optocht, 170 deelnemers. Daar worden ze erg trots op in Kirchhof. We gaan zo meteen kijken wat er allemaal voorbij gaat komen. Lotte ons verrassen met het motto iedere jek is angst. Patty, wilst u de burgemeester en de wethouder uitgeleiden doen? Tuurlijk. Die mogen nog ganz even kallen, want vastelovend hand de autoriteiten eigenlijk niets te zagen. Dus gewoon net de moeilijke vragen stellen, dan doet het net zo lang. Het zal er voor zeer zeker niet Ik doen. word ze voor die Dankjewel. geholen. Hey, heel veel plezier dit, hè? Ja, ik zie Tim Weijers, de wethouder daar al staan. Kom er eens even bij, is al ontzettend mooi verkleed. Wat zie je er gewoon doet? Ja, dank je. En dat ondanks dat het al maandag is. Hè. Ja, hey, daar joodst het zo. Hè? Dat is ook de grote optocht. 170 deelnemers, dat is ook behoorlijk. Het leeft echt in Kirchhof, hè? Het leeft absoluut. Het zijn bijna 5000 lui die metlopen. Dus ze zijn met z'n allen ontzettend stoot op. En ik zou zeggen, geniet zo meteen met z'n allen van de kleurrijke zog in Kirchhof. Dat gewoon van zeer zeker door. Best ze zelf ook een vastelovens vieren? Ja, zeker. Zeker van jongs af aan. Die ben er met opgegroeid. Vastelovend zit in het bloed. En wanneer dat eenmaal erin zit, ja, dan blies ze ook vieren we. Hebben ze zelf ook al eens de optocht metgelopen? Ja, zeker. Ontzettend vaak in het verleden. Nu al een aantal jaar hij op de bühne. Ook leuk. Maatjes van de engagement. Maar het is echt genieten, want zij vastelovend in de kerk gewoon mogen beleven. En we gaan samen met te genieten. En wat hebben ze gedaan voor dit goede weer? Want dat zul ik gewoon wel goed. Ja, op een of andere manier krijg je dat verder jaar geregeld. Het is allemaal schoon werk hier in Groningen. En dat, ik denk dat dat wat heel belangrijk is. En het is prachtig, dus ik zou zeggen, geniet ervan. Er heeft zich de zonnebril er al voor opgezet. Zo is dat, alleen ohne glazen. Ohne glazen, maakt niks uit. Ik ken hem meneer Somzinnig te ook. Ja. Meneer de burgemeester. Wat zeg je? Nee, tuurlijk niet. Tuurlijk niet. Heb je het al gekregen? Nee. Nee, wat is dat? En een kikker. Ik kreeg van alles hier. Het zijn pas 5 minuten binnen. Het klikt met Kirchhof. Het klikt met Kirchhof. Eigenlijk alles wat hier gebeurt, dat klikt. En dat doe je samen, je beleeft kerkraden. Alles wat je hier hebt, dat loopt als een trein. Goede carnaval, goede zittingen. Kinderzittingen waren goed. Ja. Een trotse burgemeester dus. Het klikt. Alsjeblieft. Het klikt. En het gaat zeer zeker klikken met mij ook vandaag met kerkraden. Hoe is het nou als burgemeester om de macht over te geven voor een aantal dagen? Vervelend en ook wel prettig.
Prettig in de zin van? Vervelend, dan moet je even wennen dat je samen met een aantal mensen het niet kunt regelen zoals je het graag wilt regelen. Het prettige is dat ik denk, jongens, ze kunnen me allemaal de pot op. Ik ga feest vieren. Maar maakt u zich dan niet een beetje zorgen? Want ja, Nee, we hebben zo'n ongelooflijke goede prins. Dus die regelt dat. We hebben een goede raad van 11. Dus helemaal top. Goede schoolprins. Goede prinsen in West en in Eigelshoven, van de Burgerlust. Dus ja, wat wil je? ja, Jordi de stadsprins, Jordi Putgens en Juri is de schoolprins, hè? Ja. Heb je goed gedaan. Je werd goed voorbereid. Goed, hè? Ja, allebei met een J kan je heel makkelijk onthouden, dat scheelt. Ja. Maar het is ook een hele bijzondere optocht voor u een beetje, want het is de allerlaatste Joodse Zog wat u gaat bijwonen als burgemeester. Ja, heeft hij gelijk in. En volgend jaar ga ik hem aan de andere kant bewonderen en beleven. Ja, dat is waar. Beetje dubbel. Ja, gaat u daar dan ook anders in vandaag? Nee hoor, ik ga er altijd in zoals het moet. Als een carnavalsjack. Want u blijft ook straks in Kerkrade wonen, hè? Natuurlijk. Als het klikt met Kerkrade, dan ga je toch niet weg. Dan blijf je toch in die stad wonen. De stad is een beetje van mij geworden en ik een beetje van de stad. Ga je van houden en als je ergens van houdt, dan moet je blijven. Ja, u blijft wonen, maar u blijft niet als burgemeester. Niet als burgemeester, U gaat lekker genieten van de vrije tijd. onder andere. U bent ook een beetje een carnavalsvierder geworden, hè, in al die jaren. Pardon? Bent u ook een beetje een carnavalsvierder geworden in al die jaren? Door geworden. Oh, was u het al? Veel meer dan jullie denken. Jullie denken dat jullie in het saaie carnavals vieren. Ja, maar vieren ze in die dam waar u vandaan komt, vieren ze daar carnaval? Ja, ik dacht dat je huiswerk goed gedaan had. Dat heb je dus niet goed gedaan. Val ik weer door de mand, hè? Grote carnavalsvereniging, ik was er nog voorzitter van. Ik ben nog prins geweest, ook nog, ja. Zou niet denken, maar het is toch wel zo. Maar dat is misschien wel een kans nu, hè? Ja. Want als u dan geen burgemeester meer bent, kunt u wel prins worden van de stad. Is dat misschien een idee? Dat lijkt mij een hele goeie. Daar ga ik overleggen en ik kom erop terug. Maar ik vind het wel een goed idee van Ik u. vind het ook een heel goed idee. Tim, bent u al prins geweest? Ik ga nog geen prinsje wennen. Wel jeugdprins ooit, maar het is toch anders wel wie grootste prins hier. Jeugdprins, is dat al lang geleden? Ja, dat is lang geleden. Dat was in Zumpelveld. Dus dat is in 95 geweest. Ik weet niet wat de Carnavalsvereniging hier in Kerkrade is en is 2 goede kandidaten. Hij is al 4 jaar kroonprins. Wat wil je nog? Vertel nader, leg eens even uit. Kroonprins. Je hebt prins, kroonprins, aankopende prins, ex-prins. Je hebt van alle prinsen. Nou, dat is toch geweldig? Maar, ja, zeker. Maar hoe gaan jullie de dag vandaag vieren? Eerst de optocht natuurlijk bijwonen. Optocht tot een uur of 5, half 6. Wanneer hebben jullie sluitingstijd? 5 uur? Nou, 5:30 stoppen wij met de optocht. Dan zijn wij klaar, zoals altijd. En dan gaan wij de kroeg in. En wat wordt er dan gedronken? Bier. En, Alleen maar bier? En een Jägermeister. En bier en water. En hoe staat dat in verhouding? 1 op 1 op 2. Ik neem aan die 1 op 2, dat is het watertje. Biertje. Het biertje. En het watertje wat meer dan. Zoiets. Wat een verstandig man bent u. Ja. Ik denk, laat ik tot het eind het volhouden. Dus dat loopt goed. Ja, want woensdag mag u natuurlijk weer aantreden. En dan moet u ook een beetje weer bij het volle verstand zijn. Dan ben ik wel bij het volle verstand, maar ik treed niet aan. Dan denk ik dat ik nog steeds nageniet van de carnaval, dan vind ik het goed. En dan die liedjes van Nico Ploem, die hoor je. Nou, die hoor ik al 3 dagen in mijn bed. Dus moet ik even bijkomen. Oké. Ja, en wie is het bij u? Wie gaat hier de dag vieren? Ja, strak natuurlijk naar de wirtschaften. Hè. Hier is hij, schon op het podium, ervan genieten, van de Janssen Zog wat langs kunt. Daarna natuurlijk even hier de Essen, dat is ook ontzettend belangrijk. En daarna s'avonds de wirtschaften in en door Kerkrade blijven trekken. En in het laatste leven storten hij met de vasteloven. Ja, veel weten nu dat als de burgemeester de kroeg strak inkomt, dan wordt er een water en een pilsje besteld. En wat drinkt zich dan, Geer? Ja, pilsje gewoon, hè. Wat zijn ze meekelijk hier in Kerkrade? Zeker, dat is nooit moeilijk. Nee, af en toe een schrubbelen, misschien nog tussendoor. Ja, met warm zaten natuurlijk, tijdens het zorg. Even het keeltje smeren. Precies, zo is dat. Hey, maar er wordt natuurlijk de draak gestoken met de gemeente. Wat verwacht ze? Nou, we zullen zien. Hè. Ik bedoel, laat het gewoon op ons afkomen en we genieten er ook van. Het is gewoon schon om te zien wie hij inderdaad met hem behangen werd, wie ludiek onderwerp aangesneden werden. Dus laat maar komen. Zijn er geen dingen waar ze van zegt dat moet er gewoon in vuur komen? Nou, misschien dat ze stelsten met de burgemeester en dat zou ik terecht zien. We na 18 jaar afschiet, bijzonder jaar, bijzonder ook voor hem. Dus ik verwacht dat toch wel iets van voorbij komen. Hey, het is jammer dat ze die glazen niet in de bril hebben, want Sunneke ziet er Ja, net het heel goed. wordt toch wel handig geweest, ja. Heerlijk, ja. Ja, ik zei net al, er wordt natuurlijk de draak gestoken met de gemeente. Wat verwacht u?
Dat ze hele grote draken laten zien. Dat ze heel veel zullen steken. Nee, dat hoort erbij. Parodie op de notabel, op het gezag, dat hoort erbij. En dat is ook goed. Ik heb één ding net vergeten. Oh, We vertel. hadden het over de woensdag. Dat doet u ook natuurlijk. U gaat het askruisje halen. Hè? Ik zie het aan uw ogen. U gaat naar de... Toch? Ik vind het wel heel bijzonder dat u tegen mij zegt. Ja, Ja. ik heb mijn leeftijd. Maar dat ga ik zeer zeker halen, ja. Ja. De dekhand is hier. Wat dat betreft, hij loopt daar. Dus je kunt het hem vragen. We kunnen dat ook vervroegd al vragen, hè? denk Dan ik, hebben we dan- woensdag vrij. Als we het nou wel vragen, dat scheelt morgen, dan kun je uitslapen. Nee, Nog 2 dagen, hè? Nog 2 dagen. Maar misschien wordt er ook wel wat over u gezegd als laatste jaar van burgemeester. daar zijn ze al weken mee bezig. Ja, hoort erbij. Klaar. Is toch een mooi een dankgebaar naar u toe. Dat zou toch helemaal mooi zijn. Ja, maar ze kunnen beter veel over je praten, maakt niet uit hoe. Als ze maar over je praten, dat is goed. Zijn wij gewend. Er komt de eerste. Ja, heel veel plezier. Geer ook heel veel plezier. En ook Geert Toes, heel veel plezier, want de eerste wagen komt er al aan. Ja, zeker. Die rolt de maat op. De route van dik 5 kilometer hingen de rug. Voor Maurice Spaskloep Eyal. Ja, Spaskloep Eyal. Dit jaar ontstangen door een paar vriendinnen die vonden dat ze weer eens met moesten lopen. Helaas, de voorzitter van de verein die moest afhaken bij alle vuurbereidingen van deze schöne club. Maar ze hadden natuurlijk toch bij hem samengepakt. En dit is dan Spaskloep Eyal. Ja, verzachte juist vrij lange route. Hè. Wie laat ze het Desvelu nu vertrokken, de eerste deelnemer? Ja, de eerste deelnemer vertrok u om 11 minuten op 11. En hij kan zich voorstellen, want die lui zich nog moeten schminken, aankleden. Wie verrucht dat die onderweg zijn. Het idee achter die lange route is dat eigenlijk alle stadsdelen van Kerkrade Centrum werden aangedaan. Alle wijken die er omheen liggen. Ja, alle wielen van Kerkrade werden bereikt, van Blierhei bis op een Hout, door naar Chevemet. En dan vervolgens via Chevemet het centrum in. En dan zit ze aan die dik 5 kilometer. En daar zit ze inderdaad op een boven 5 kilometer. Volgens mij gewoon te springen, let op. Dingen door. En wanneer je denkt, hey, moet de prins net op een waan zitten? De prinsen van de andere stadsdelen zijn op vastelovensmondig in het centrum op uitnodigingen. Ja, door Tim de eerste en door Ramon de tweede. Die zullen inderdaad défilé afleggen op de maat van Kerkrade. Nou ja, dit is eigenlijk meer matchspringen. hoor. Dit is geen meespringen, défilé nee, afnemen. dat stemt. Want allebei gisteren optocht gehad. Alle twee gisteren de optocht gehad, ja. En dan inderdaad op de mond die gewoon een défilé afleggen op de maat. En uiteraard Jans Veul, vereinen of van West en of van Eerser zal een vuur hij voorbij zien komen. En zie maar dan inderdaad Jans vaak het dansje met de prins van Eerser en van West. Kijk, dat is leuk. We zien hem onder door het beeld lopen, een Einzelganger. Ja, dat is door Arets en die deed ook al Jans lang met de optocht van Kerkrade. Kijk eens. Een jonge Einzelganger. Ja, dat stemt. Leuk. Zo leuk zien we zich ook inschreef voor de Einzelganger optocht. Die we speciaal voor de Einzelganger organiseren met hoofdvasten. Dit jaar in Kessel-Eik. Het is een stukje goed de richting van de Kerkrade. En hij had voor de Flower Power, dat is Gans de Regie. Ook weer met een nieuwe vastelovensclub. Gewoon in de Janse regio van Parkstad. Vandaar de naam Jans de Regie. Meer eraan al vaker op te geloven in angervereinen, maar nu hadden ze zich bij je gepakt. Met deze schöne verein. En het thema voor dit jaar Flower Power
Peace, Love. Ja, goed zo vastelovensmotto zie je. Peace and love. Dat Het stemt. is geen kerkrutsblad, maar het past prima. Junsen. En ik kijk tussendoor ook even naar de hemel af en toe. Het is grijs, maar ik zie toch een flauw zonnetje. Dat is goed. Zo is dat. En hij kunt de carnavalsverein De Tute. Of dat een nieuwe vastelovensverein. Veel jeugd, dat zie je. Alleen maar jeugd. Ja. Met de M&M's. Ze hand de tuut leeg. En toch goed om te zien dat in Kerkroo het woord vergrijzing vaak valt. Ze ziet dat de jonge deelnemers in de optocht lopen, deze groep. En juist al een jonge Einzelganger. Ja, maar goed, vastelovend in Kerkroo. En ik ga dat je zei, dat het is niet alleen ramchic was. Maar het is natuurlijk ook wel iets bijzonders. En daar wil natuurlijk iedereen erbij zien. Ja. Van op is jong. En dan is het inderdaad schön om te zien dat hij die veel jeugd ook meedeed in de grootste zorg. De dirigent bovenop de waan. Fuchswild rolt naar binnen. Ja, en Fuchswild, dat is een verein die in 2014 is opgericht. Een kleine Simpelveldse vriendschapsgroep. En ze hadden vroeger een andere naam, dat waren de Zumkes. Maar dat wordt Jans vaak uitgesproken als de Zumpjer. En daarom hebben ze nu een nieuwe naam, Fuchswild, bedacht. En dit jaar als Indianer, zo wie er ziet. Zo wie je zegt, van hoe simpel valt hij ook aan de grootste zog. Ik keer ik gewoon. Met het liedje van de Springlevend. Veel Simpelveld ingeschreven op het LVK. En hij komen de jeten, zo wie je zegt, de jeten van Chevemet. Een groep die bestaat uit familie en vriend. En een zeecontainer van de Cap Blauw is omgetoverd met een schöne, heuse vastelovenswaan. En de jeten van Chevemet uiteraard van de Jetenberg. Is bewust, denk ik, Maurice, dat de nieuwe groepen een beetje vuur aan in de optocht gepland werden. Ja, de nieuwe groepen in Kerkroo die lopen niet al vuur aan. En dan kiezen inderdaad op het laatste de wens en de groepen die natuurlijk al vaker metlopen. Dus dit is ook redelijk nieuw dan, denk ik, esthetisch. Ja. En dat klopt, hè, van vorig jaar. Ja, ook dat is een nieuwe groep. 2017 inderdaad opgericht. En nog steeds, dat is wel leuk. De naam die kunt van ons de reclame die ze ziet bij de bioscoop. Daar zagen ze wel eens voorkomen nog steeds terugbrengen. En toen had ze dat van, nou, dat is misschien wel een leuke naam voor de vastelovensverein. Inderdaad, joh, dat spotje had ik wel eens gezien. Ja. Dat loopt regelmatig hè, in de buurt, in de bioscopen. Zeker een review een keer gewoon. Dat kunt er regelmatig zijn vuur zijn. En ja, voor we hebben een Einzelgänger. De Haas. Dat is er even tussenhoed gevlucht, geloof ik. Inderdaad.
En hij nummer 10, dat zijn de 3 werkers voor een nieuwe groep. Staande uit vriend van een, die ook voor het eerst door grote zorgverkeer geloven. Met de varkensnestjes op. De hoogheden van de andere stadsdelen die dus défilé afnemen. En het tempo zit goed erin. Zo je huurt zich dat natuurlijk ook. Ging leuker aan een optocht. Nee, Zo min mogelijk. nee, zo min mogelijk. En hij aan voor carnavalsverein Niet van Hij met de fantasieklonen. Opgericht in 2017. Het is ook echt goed alle delen van Parkstad komen zo, hè? Ja, want hier zagen ook iedere optocht en verloven. Er zijn er wel immer lui bij die Niet van Hij zijn. En vandaar de naam carnavalsverein Niet van Hij. En daar ook zien ze wel oud en jong door je. En voor de kleinste is het inderdaad vrij wiet, hoor. Je moet een stukje op de arm met of in de waan. Ja, en die zagen ook zowel Jans hier, de kinger van Limburgse vastelovenscultuur metjeven. En wie schön is het dan, wanneer hij op de grootste optocht zijn. En zo zie je ook, wanneer het zunke door kunt, dat de kleuren van de klonen alleen maar nog beter tot die rijdt komen. De jekken van Egelzag. Eigelshoven dus, voor de lui die dat woord misschien niet kennen. Huurt bij de gemeente Kerkroo al aan de ganse tijd. En die had waarschijnlijk gisteren hun eigen optocht gelopen. En dan denken ze het 's mondigs. Kennen we hun een Kerkroo met, of hier net? Ja, dat zie je natuurlijk Jans vaak, waar het lui die gisteren de optocht gelopen hand. Met in de groep niet alleen maar voor de optocht. Is gewerkt, want ze wonen natuurlijk ook allemaal voor de eerste prijs. Hè. Die staan niet bij de jury van de optocht. En ze kijken heel serieus. Wat wordt er allemaal op gelet vandaag? Nou, creativiteit zeker. Hè? Wat ze zo goed gemaakt, groepvorming, of dat richtig is, JBJ lopen. Er waren zo'n gekropen, er waren verschillende prijzen. We hebben dus de mooiste wagen, de schoonste groep, met z'n Einzelgänger en een overal prijs, het allermooiste wagen dan. En heb je de brilglazen goed gepot, zodat je goed ziet? Wat zeg je? Zeg, heb je de brilglazen goed gepot, zodat je alles goed kunt zien? Ja, ik heb weer bril bij me. 4 brillen? Ja, daar stonden de anderen, ja. Oh, wat kom ik snel controleren, hè? Creativiteit hoorde ik zus. Wat wordt er nog meer op gelet? Waar op gelet wordt is natuurlijk de hygiëne die ze aan. De totale outfit zoals we zeggen, van vos bis aan de hot. Dat alles jotje kleur, dat alles BD past. Dat ze zich presenteren, wie we zichzelf ook hier zo zien. Dat ze ook geen extra's, doorbrengen voor wat ze willen doen. En zich ook wat vesten van netteren. Het schön vast op het vieren en niet dat ze eerst van die klik of daarneer. Dat is niet de bedoeling. Er wordt heel serieus dus, over nagedacht. Zijn er ook af en toe dansjes? Mogen ze zich overholen om mee te doen? Maar daar heb je geen probleem mee. Suze, die heupjes hier in Kerkroo die zitten wel losgeluivig, hè? Je leuft daarmee. Goed, heel veel succes hè, daarmee. Oh, merci. Wat grappig, heel gaat te doen, 170 inschrijvingen. Dat zit er wel, dus er zitten 170 groepen, dus we zullen toch Jot moeten opletten, weer niet en weer wel. Dus, succes! dank je. Ja, en de kleurenblinks hier als jurylid, dat kent dus niet, want het gaat zich ook om de kleurroute voor. Dat absoluut, dat absoluut. Is dit Jotje Kleeft? Dit is Jotje Kleeft, door Vuurhoven nog Kloep je blaft. De Flabbese van Kerkroo. En dit is inderdaad Jotje Kleeft. En zie je als thema spas en plezier. En dat had ze uiteraard moeten handelen met de optocht met neus.
En zo zien we de maat langzaam vollopen. En hij kunt bij je raft. En ook dat is schön om te zien. Dat jeder rennen in ieder geval kan meedoen aan de grote tocht. De fanfare van de eeuwig durende bijstand is dit. Ja, ook zie lopen het eerste keer met hij in Kerkrade. Dit is het duo bestaande uit Paul Mertens en door John Wievermans van Schaarsberg. De eerste keer dat ze als duo 3 optocht lopen. In Heerlen, Hu in Kerkrade en Murrië in Landgraaf. Waar immer langs de optocht gestangen. Patty is erbij. Ja, de fanfare van de eeuwigdurende bijstand. Vertel eens even. Ja, we zitten er middels 2 uur voor. Hè. We worden met 80 man, maar die andere 78 jaar. Die liggen op de groene borden Heerlen. We zitten er met 2 man uur voor. Hè. Erm, Lucas, hij. En voor de eerste keer dat je met hoor. Eerste keer, inderdaad. Ja. Heb je rug dat vorig jaar al bedacht? Nou, vorig jaar inderdaad. Zijn we met dat plan eigenlijk gekomen, inderdaad. Maar ja, dat was een beetje te laat. Dus van nu op een gegeven moment een beetje de knoop doorgehakt om te zeggen van ja, nu gaan we met lopen. En je zit erbij, loop maar even door, hè, want Ja, anders ja, haalt je ja. voor de boel op. Maar je hebt zelf wat drinken metgenomen, want het is niet makkelijk, hè, als je in de bijstand zit. Ja, dan moest natuurlijk voor de mensen geest een beetje... Moest eens te zorgen, hoor. Eerste keer dat je met had, maar zeer zeker niet de laatste keer, hè? Nee, dat is verhaling vatbaar. Zet hem op, hè, mannen. Is goed, dankjewel. Schöne vastenavond. Gero. 3 optochten dus. Een best een liefhebber, hoor. Ja, dat is al zo. Ja, zo wie ik gerade al zei, waar Jans veel groepen hadden natuurlijk die pakjes net voor Inge optocht gemaakt. Ja. En willen dat natuurlijk ook tegen. Hij had voor je deunt in de groep ook van Loes 2017. Met Frank Oes Kerkrade en Heerlen had hij bij gepakt. Met het motto rechtstreeks uit het bos. Junt vuur 3 dagen los. Als Ja. 11 jaar en als beusjongen. Ja. Vastelovensverein Schupjek kunt hij aan met de Piratenbar. Geboren in 2011 als groep. Maar eens even loes als ze kunnen zingen. Ja. De luidsprekers donderen in ieder geval. Ja, en dansen kennen ze ook. Jo. Ja, de organisatie van de optocht wordt verrast door het grote aantal deelnummers. Dat zie je, dat al die nieuwe deelnummers in het begin van de optocht zitten. Daar zijn we eigenlijk nog immer mee bezig. En dan kunnen ze uiteindelijk bij 170. En dan kunnen ze zich een keer gewoon op de borst kloppen. Want dan hebben ze echt een fatsoenlijke optocht. Ja, het is graag alsof het ieder jaar meer werd. En ja, je hoort iedereen de wedstrijd het tegen. Ook een groep van pas 2 jaar oud zorgen voor je woont gezellig. Om maar zo'n voorbeeld te nemen, hoor. Ja, en je woont gezellig, hè. Het woord zei het al. Immer gemütlich. En ik huur dat het beeld even is weggevallen in de uitzending. 4 zien dat wel nog, maar de lui heem niet. Dus gewoon voor Maurice een beetje radio maken. En nu vertellen dat er Rode JC-vaantjes werden uitgedeeld aan het publiek. Langs de route. En dat ook nog eens een keer op de muziek van Roda. Ja.
Denk ze dat die Luveroda zijn die er nu langslopen? Ja, dat hoop ik Zo, wel. dat zou kennen we. Dat hoop ik wel. En de dikke trom? Die huurt er net op. Oh nee, die deed het. En de bewolking, dat zorgen voor oog boven de maat in Kerkro weer lichter en voorzien blauwe plekken. En wat zou het dan schön zien, want al die 170 deelnemers, groepen, waans, Einzelgänger, dat in de zon kunnen doen hij op de maat. Volgende groep loopt al binnen. Ook toch weer veel jeugdige deelnemers. En dat is Karelwatverein ohne naam. De Spasklonen van Blierheim. Ja, en ik weet niet of het beeld al terug is, maar anders is dit gewoon nu live L in radio van of handwerkbeeld. Ja, oké. Ja, kijk eens, dat is natuurlijk ook een idee, wa? Op de fiets, kijk eens. Geluidinstallatie op de fiets. En maar je. Het is toch zwaar zo aggregaat volgens mij, maar het is een veel berg op in de route of wel met? Ja, dat valt wel met. Aha. En dan kunt er volgende waan al van de vastelovensgroep Kapotmakerie. Vorig jaar zijn ze een optochtgroep begonnen. Ze gaan zich bij je gepakt van Schaatsberg. Volgens mij is Patty bij de groep of ergens anders Patty weer als ze bij dich? Nee, ik stond even langs de kant, want ik was juist nog met de sticker aan het kijken wat ik van Maries gekregen heb. Vasteloven in Kerkro is ramchikwa. En ik zie hier ook een Kerkroise schelke. Ja. Waarom is de vasteloven in Kerkroise chic? Dat het gewoon chic is, hij is feesten. Dat spreekt gewoon als feest. Kom feesten, kom leuk doen. Kom feesten, dat gaan we zeer zeker doen. Maar ik wou me juist bedenken, ik kan je dat nog herinneren van vorig jaar dat er een huwelijksaanzoek heeft plaatsgevonden hier? Vaag, heel vaag. Nou, ik kan me dat nog heel goed herinneren. Alleen, ik vraag me af, zijn ze inmiddels getrouwd? Is het huwelijk plaatsgevonden? Is er misschien al een kindje op komst? Eigenlijk een verzoekje aan degene wat het betreft. Kom dadelijk even naar me toe, want we willen eigenlijk weten wie het middag is en wie de dag verlopen is. En Geert toch ook? Wat blijft? Geert zit toch ook nieuwsgierig naar wie het is gegaan met dat huwelijk? Eigenlijk wel, ja. Ja, en ik ook. Dus kom dadelijk even naar me toe, alsjeblieft. Ik wil het graag weren. Carnavalshuwelijk is altijd leuk, hè? Dat bedoel ik. En geet er die sjaal net even, Patty? Nou ja, vind ik een beetje tegen. Ja, het zijn de mannen van Brugge. Is dit Ramje Teach volgens mij zeker? Dit is Ramje Teach, inderdaad. Dat is wel een verein die wij Jurgjes metjeet met de optocht van Kerkro. Met de Mario lopen ze met. Ja, beetje gesponsord door een spelcomputermerk, denk ik. Dat denk ik hoor. En nog heel warm veel jeugd erbij.
een borrel houden bij ons in de stad. En als ik s'nachts naar huis toe ga, shawarma onderweg, dan is het 's maandags echt weer tijd voor de onderzoek. En weet u wat mijn dokter zei? Wie wordt de kinderkind, dan weer een feestje gebied. Het maakt niet uit, je hoeft hem zelf nog niet te dragen. Wie wordt de kinderkind, dan weer een feestje gebied. Ja, en zeker dat fest van Vastelovend, dat wij dingen missen. Gaat hij vuur nog de Parkstad Garde Regiment van 2003. En hij zien voor het jeet wie het jeet. Geboren in 2016. Zelfs lui uit België zag ik in de groep, hoor. Ja, ook dat stemt. Onder het motto Vastelovend in de troepen zijn ze toen nog ziet begonnen. En dit jaar met het motto iedere jek is anders. En daarom had ze gemeend om met zijn kieken om een jek in het zonnetje te zetten. Goed te zien is dat nu. De hoogheid van West. En ook door het jaar in de groep. Zo werken ze bijvoorbeeld met op het WMC, het Wereldmuziekconcours. In Kerkroo, 1 keer in de 4 jaar is het. En ze zetten zich vrijwillig in om dat evenement tot een succes te maken. Ja, zo zat ze hier dat iedere groep natuurlijk ook door het jaar hen nog van alles organiseert. Of het nu een barbecue is, een festoven is. En uiteraard voor je nog iets extra geld te verdienen. Misschien helpen bij het WMC. En zo brengt natuurlijk ook de groep zich warm door het jaar hen. Om niet alleen met de Vastelovend te zien, maar ook bij andere evenementen aanwezig te zien. Zo'n kaartspel en zie zukker er joker. Het jeet wie het jeet. En dan zien we hij de 2 kompelen voor de volgende keer lopen zien met. En ze kennen zich al 11 jaar. Dat moet ze vieren. Ja, ik zie niet 2 manslui helemaal mooi verkleed. Jonk en Jans Jekje bleven. Ja. Je hebt het niet over? Nee. Waar komt die gekte vandaan? Ja, mijn broer was vorig jaar stadsprins van Helen en daarna is het eigenlijk zo in de lang ben ik helemaal gek geworden met Vastelovend, zeg maar. Maar is Ties dan die broer? Ja. Echt waar? Ja. Werd ze tot hem deze week gedragen? Ja, het? dat heb ik gezien, joh. Ja, maar het nog pijn in de rug te van, Ja. hè? Ja. Het er niet in de lappenmand gezeten? Nee. Hey, maar dan heb ze wel een hele leuke broer. Hey, ik loop voor de 5e keer met. Wij lopen voor de 5e keer bij. Dat is toch wel een hele prestatie. 50, dus het is nog niks. Sorry? We gaan ook nog op naar de 50, dus dat is eigenlijk een aanzet. Dus we mogen nog 45 jaar van u 2 genieten? Ja, zeker. Samen doen we dat nog 50. Samen, en dat is wat de Vastelovend om gaat. Heel veel spas samen nog. En de groeten en Ties, hè? We gaan ze de 2 kompelen. En meteen door Hengera carnavalsverein prettig gestuurd. Boer- en boerinnen thema en een hoop struien. Je kent beter struien uitwerpen wie snuit. Struien is billiger, toch? Ja, dat klopt. Ja, dat is natuurlijk wel flink opruimen naar de Vastelovend. Zo. Dan waren we de volgende groep. Carnavalsverein de Kneup af. En dit jaar als thema Peter Pan. De verein die geboren is op 2015. Toen begonnen met de stel collega's van de Action. En inmiddels alweer
groter worden doordat vrienden en vriendinnen bij de groep zijn komen. Lachen, want ze heet de carnavalsvereniging De Knuibaaf. Maar ik ben eens even aan het kijken naar de outfit van de dame. Ik spring wel even met zo. Kijk, geen enkel knuipje te bekennen. Je hebt carnavalsvereniging De Knuibaaf. Ja, Toen wou ik even aan het kijken naar die outfit. Draai ik een zoom? Geen enkel knuipje te bekennen. Nee. Hebben ze dat bewust gedaan? Jazeker. Ze kennen ook niks fout, gewoon kennen gewoon niet raaf komen, hè? Nee. En hey, maar heel veel plezier. Dank je. Hoi, hoi. Hoi. Ja, vermoeid worden ze ook net. De kneupen afhouden ze net hoor. Ja. En dit zijn de knotsjekken met het Willy Wonka thema, de snuitsfabriek hoor. Ja, ook dat zal er voor in deze tocht nog een paar keer voorbij zien komen. En de groep beheerraaft van de enge jek nog angers, weer de andere jek. Hallo! 3 jaar geleden op je reed. En dan hij carnavalsverein hopeloos. Met de Shaki en de chocoladefabriek. En dan Chris Schwam met een fabriek. Dat kennen de anders. Zo is dat. 5 jaar bestond ze nu. Met live muziek kijken ze daar. En dan voor hij carnavalsverein Ongens te boven. Met als thema het circus. In 2011 zijn ze een vriendengroep geworden. En hebben ze in de carnavalsverein gestart. En ook hij ziet van niet alleen maar Luus Kerkro, maar enige gebiedje verspreid uit Jans, Nederland. En hij heeft voor Jans Ejaal. Van 2014. Voor een groep die inmiddels al warm groot is geworden. Doordat zich warm vrienden en vriendinnen hand aangesloten bij deze verein. Ze beelden de Disney Sneeuwwitje en de Dwergenoes. Want carnaval is een sprookjesverhaal, dat is ook serieus. En daar gaan ze. En volgens mij staat Betty bij net 1 maar 2 hoogheden in 1 keer. Ja, verzorgen juist de wagen van Vasteloven. Dat is een sprookje. Ik film me nu ook een beetje midden in een sprookje. Want ja, je hebt 2 prinsen en men zie inderdaad. Je hebt het wel goed hier in het zonnetje, hè? Jazeker. Ik ga me daar nog even de zonnebrand halen en dan kan ik met je zee nog even lekker smeren. Ja, dat weer nog broen. Gisteren heb Stichtenoptocht gehad, klopt dat? Ja, gisteren over de optocht op Kerkrade-West. Dat was klasse, dat was geweldig. Dat was gevoel, dat is een jong woord voor wie chic dat was. Dicht wets dus wie prins Jordi zich op dit moment vult. Ik denk dat hij nog niet vertrokken is op een blierij, maar het zal nu nog een beetje nerveus zijn, denk ik. Dat was ik gisteren ook voor dat we vertrokken. Maar wanneer het maar halve zo schoon had, als we het gisteren had, dan weet dat in het dag voor hem nooit meer zal vergeten. Dat gaat zeker lukken. Dick, ben je ook op het genieten? Heerlijk, is het beste wat ooit kan gebeuren dit. Wat heb je er toch allemaal gedaan om zo'n fantastisch weer te krijgen? Veel gewinnen en de gans van kisten aangestoken in de kerk.
Hey, als ze de boel maar niet in de fik heeft gestoken, dan is het goed. En hier heb ik een hele kleine jonge, hele mooie prins. Waar best ik? Kien. En van waar best ik, prins? Eigelshoven. Van Eigelshoven. En ik mis wel een prinses aan dienst. Wat lief? Ik mis een beetje een prinses aan dienst. Ja. Hebben ze die niet? Nee. Is er wel een meisje wat zich dan zou kiezen als prinses? Is er een meisje wat ze ontzettend leuk vindt? Nee? Zou ik dan even die blijven staan de ganse dag? Ja, is goed. Oh nee, dat valt nog alweer met. Ik dacht, wat moet ik met die autoaard? Maar dat valt met. Ik blijf gewoon lekker hier, hè? Want hier is het gezellig tussen de prinsen. Wat wil ze nog meer? Ja. Het ziet er goed uit, Patty. We verzorgen net nog het thema Griekse mythologie. Hij zegt ze van de verein en een jekkenstaal. En als hij waarom twee Einzeljängeren. Twee echte kerkgooienaren, want ik zie de sjaal. Ja, ik ben een kerkhuisjong van een kerkrooi, ja. Ja, kom maar even met, want anders haalt er van de boel op. Voor de wievelste keer loop je al met samen? Zeg maar. Voor de wievelste keer loop je al met? Ik ben dit jaar meer gaan op met de moest verband met dat ik zin in heb en dat het leuk is om mijn moest te zien. En zo op te lopen zo. En je ziet twee hele mooie moezen. Twee wel griesmoezen, hè? We moeten wel oppassen met de kaarten, als de frissen ons op, maar ja. Je ziet er mooi uit. Heel veel plezier. Fijne vastelovend. En dan vraag ik me eigenlijk af de DVNNTG. Wat staat er nog alweer voor? Wat zegt dat? Ja, dat is zeker. Dat is een schöne afkorting van Drinkverein Nuchter Niet te Jenissen. Ja, dan wil ik toch wel eens even weten wie dat dan is als ze nuchter zijn. En de verein opgericht is in 2007. Had je op de waan, kijk. Jazeker, Drinkverein Nuchter Niet te Genieten. Ja. Vertel, wie zit je er nuchter dan uit? Wat nu strolt je? Nutter simpel net hoes. Nee? Nee. Nutter simpel net hoes. Maar wie doet je dat dan dagelijks? Dagelijks. We er wakker met de bertje hang. Met zo'n jood jelle, jude, rakker. En dan weet het. Dat is genieten. En wieveel van die gele rakkers heb je al gehad vandaag? 2. Oh, dat valt reuze met. En de langs al zo. Wat? En dan hebben ze al zoveel spans van 2 rakkers. Ja. Carnavalsmondig is het best zoals het kan zijn. En geniet ervan. Dank je. Ja, wie kunt er erbij? Wat? DVNNTG. Niet te vaak nuchter zie je, denk ik. Nee, dat stemt. Kunt ze tot grote creativiteit. En dan zie je dat het goede weer in Kerkroo goed is voor de publieke opkomst ook langs de route. Het is een groot plein helemaal in Kerkroo, dus dit ziet er goed uit. Dat betekent dat er een hoop lui stond. Ja, dat is wat ze graag had. Het zonnetje schijnt lekker. Dus we wel even nog meer. En je kunt de Regenboogclub uit Haander, niet alleen in de optocht, maar die komen ook volgens mij maar iets gekker jongen in de slager. Belangrijk voor de kerkreutje van Vastelovensmuziek. Ja. Dus die moeten nog 100 jaar blijven bestaan, vind ik. Dat vind ik ook. Vorig jaar de winnaar van de Slagerparade in Kerkroo. Dit jaar ook met de top 3. En zo weet ik dat je hier bent een slagerzanger. Live muziek.
30 jaar bestond ze dit jaar. Ja, ik ben eens benieuwd, want door Wim Ploem die het zingen is, dan had je het bekend gemaakt dat naar de vastelovend, ja, ik wist niet precies wat hij hier doet. Dat zullen we als überrasching afwaarden. Geef hem zijn podium, dan had hij dat in de geval. Zo is dat. Vergeten, kijk. Ja, nog heewem door Tim en Ramon van Eelser en van West die samen mee dansen. En we hebben dat toch over Eelser hand. Hey, Karelverein, de Eelser Quatschvrung. Met als thema fast food. Ah, schön gemaakt dit. Hoe dus met de kinderoptocht met je lopen en toen je dacht van we moeten ook in die grootste optocht met lopen. En dan zijn ze geen lekkers bezig. Jammer dat we net langs de weg stond, Maurice. Moet Ja. volgend jaar toch eens even kallen, denk ik. Dat denk ik ook. Maar ik stond wel aan de kant, hè. Kijk eens wat een lekker frietjes allemaal. Fastfood. En eigenlijk zouden ze toch wat meer groenten en zo aanwezig moeten hebben in deze tijd, hè. Iedereen eet maar altijd allemaal ongezond eten. Maar ik zie daar toch, kijk eens, hier wat een lekker toffels. Maar meneer, mogen ik eens gaat vragen, fastfood. Maar hier heb je tenminste wel nog het sla en tomaten erbij, hè. Ja, die had ik. Ja, goed zo. Je denkt tenminste aan de jeugd. Die moeten de groenten ook binnenkrijgen. En vooral met die dagen. Absoluut, dat is heel belangrijk. Maar ik ben alleen bang dat je niet vast het café binnenkomt, hè, met deze outfit. Nee, eigenlijk niet. Dus dan gaan we dadelijk maar op de markt het rondspringen. Anders gewoon ik wel een oproepje doen dat ze zich allemaal gaat komen Prima, brengen, hè. geweldig. Is goed, ducht dat. Maar heel veel plezier. Dank je, dat lukt sowieso. Het is al gelukt en dat lukt ook weer. Je ziet een lekker hapje zo. Dank je wel, u ook. Ja, ja. Ja, goed te verwachten, Patty. Ah, kijk, hey, met de kop in de wolken. Ja, het jubileum geloof ik wel. Nou ja, Jot, door Claudio, die heeft inderdaad al 11 jaar met. Patty is bij hem. Ja, meneer, wat ligt je daar tussen die been? Ja, lekker toch of niet dan? Met de kop in de wolken, King. Met de kop in de wolken. Warme gedachten, warme vasthouden met dat koud weer. Is dat een beetje de gedachte die u verblijdt? Ja, veel stralen dat echt goed, gewoon warm gedanken. Volgens mij is dit de geboorte van deze man. Nou, dat vind ik wel een beetje heel erg veel. Nou ja, ze zit er wel bij mij goed tussen de been. Maar meneer is met haar kop in de wolken. En deze man, wie zit hier dit dan? Nou, ik zal je vertellen over een zeer zware bevalling. Maar al met al hebben we toch de markt kunnen halen. Nog 3,5 uurtjes kunnen lopen. Dus ik moet zeggen, maar ik vind het knap dat er nog erg goed uitziet. Want normaal verschrompelen die mensen naarmate ouder worden. Hè. Ik denk dat gans Limburg het met zich eens is dat dat een hele zware bevalling is. Heel als we zwaar. het cupje hebben bekeken. Ja, alstublieft. Hoeveel kilo? Nou, 120. Mijn god, wat een kop. Ja, fijne vastelavond. Ja, zie je dat het optochtcomité streng is, zelfs voor Patty, doorlopen. Want ze stond te dringen om door maat op te komen.
Zo ook Club Ongehoebeld. Ja, en Club Ongehoebeld, die handwalen jubileum, ze bestond 2 x 11 jaar. Voor een groep die het leuk vond om met de optocht mee te lopen. Toen een verein is geworden. En inmiddels al 22 jaar metloopt. Hij heeft de grootste optocht van Kerkrade. Zelfs jetzt Holländer erbij van Ridderkerk. Die jedes jaar terugkomen om de optocht mee te lopen. Ja, en hij aan voor Vastelovensverein Chic en Schram. En dat huurt ze ook wel. Die komen met hun eigen muziek op. Als ijsköniginnen en ijsköningen. Geboren in 2015. Ja, en ik vind dat pluspunten wensen dus die een groep verneemt naar een tekst van Nico Ploem. Dan zou de jury van mij, ik ga nog niet over de zaak rekening mee maken worden. Chic en stram, Oeterjaardenmars, daar zit het in. Ja, en dan nog met die schön vastelovend, hey, Kerkrade natuurlijk ook met Kerkradse muziek op de maat aankomen. Hey, hallo! Alleen, Het werd af en toe minder chic en stram op het laatste waar. Dat moesten ze vergeven. Ja, nou zoeken een lange tocht natuurlijk. En hij had voor de Spasclub Oasis voor een club uit 2015. En ze hebben nog gekozen voor de bonte kleuren als kloon. En Oasis, dat moeten we misschien even uitleggen, dat is een uitroep zoals oje of zo, hè? Ja, genau. Je kunt echt alleen even vuur. Ja, dat stemt. En hij is wel schön om te vermelden dat opa de 91 is. Er staat ieder jaar waar men weer een wink langs de optocht om te kijken naar de kinger en de kleinkinger. En ook hij warm kijkend. Met de papleffel werd het eierbraad, vastelovend. En hij had voor de Lucie 3 met het team Schlemiel Eurlings. Is dat reden krank, hè, Maurice? Ja, ik denk het wel. Patty. Ik ga het wel eens even vragen. Wat is de derde van u? De derde van u, ik zei gerade had tegen de meneer ook al, hadden dat niet gehoord van het norovirus in Korea. Och god, heeft het die toegeslagen? Ja. Zeg maar, zit je niet bang dat je er Camille tegenkomt? Wel, nee, dat kennen we al. Je kent hem aan? Kennen we hem aan. Maar je ziet er toch een... Dat kennen we al. Maar je ziet er toch goed alsof je het gevecht een beetje verloren hebt, hè? Ja, Als ik naar dat huis kijk. ja, dat is het. Brandblauw ook, maar toch, dat gaat wel lukken, hoor. En anders moet je hem maar open, hè? Ik haal hem met. Zet hem op, vrouw Lu. Scheefschaatsen met losse heng. Ja, leuk dat actuele thema's, dat deed toch immer geen extra's, Maurice? Ja, dat is al zo. En het is wel leuk, die Lucie 3, want ja, ze moesten zich immer opgeven bij de optocht. Ja. En dan moesten ze een naam verzinnen en toen waren ze nog met z'n drieën.
Dus toen hadden Natasja eens daar van oké, dan maken we er lustige drijf aan. En inmiddels lopen ze met 2 en dan is het met 4 man. De geleenden worden ook ooit met 3 en daarna hebben ze pas het LVK gewonnen. Dus dat kan alleen maar beter worden soms. En hij had voor de Kerkruitscher Baasters nu als kloon. Ja, een Kerkruitscher Baasters, de naam de kunt van toen nog ziet. Het televisieprogramma Benidorm Baasters. En zie ze in het eerste jaar meegelopen als Kerkruitscher Baasters. En nu in Schön klonen. Zo'n in de lijsten, ja zeker. Ik denk dat dit de knoepjoep al zijn. Ja, dit zijn de knoepjoepen. Onder verein die al het jurgjes mitloopt. De grootste toch van Kerkrooi. Jonge onbekende. En dat is misschien nog wel leuk om te vermelden. Ze hadden een paar keer records willen verbreken. En een van die records was om zoveel mogelijk keren naar binnen te komen hij op de maat. En dat record dat is toen gevestigd en volgens mij nooit meer evenaard. Is Patty erbij? Volgens mij wel, hè? Ja, dit is toch waar de vasteloven hem draait. Dit is toch fantastisch als ze dit een kinderkens metgeven. Wie oud bist ik? Wie oud is er? Hij is bouw 6 maanden. 6 maanden. En dan mocht hij al met zich met. Wie belangrijk vind je dat hem dat de kinderen met te geven? Dat vind ik ganz wichtig. Heb je er niet even getwijfeld om hem met te doen? We hadden pas een paar 100 meter erbij, dus... we weer hebben gewonnen. Alleen de finale. Alleen de finale, nou. En dat best ik ook absoluut weer. Dat is een chatje. Hey, veel plezier. Oh, mijn horen terug. Dadelijk heb ik geen pruik meer op. Hoi. De klank staat Kerkrooi. En dus muziekkorpsen, gelukkig. Ja, hij had van de harmonie Sint-Ameliaan van Blierhei. Allah! Zoiets te zeggen, dat is natuurlijk ook Jans erg wichtig. Opgericht in 1901 in het bezit van de Koninklijke Erepenning. Orkest met allure dus. En leuk dat ze metlopen in de optocht. Sint-Ameliaan uit Blierhei. Goedemiddag, Winder. Ik heb later had ingeschakeld. En dat kan ik me zomaar voorstellen. Want er is van alles te doen op in de Vastelovensmondig. Verzunt niet alleen op de verjaardag van mijn co-commentator Maurice Verbund. Maar vooral ook op de maat in Kerkrooi. Voor de grootste zog. Ongeveer een kwart van alle groepen waren zijn Einzelgänger hand voor gehad. Dus nog even te gaan. En van er allerlei kleuren gezien. En vooral bij gewoon lekker winterweer. Niks aan de hand, geen natigheid, geen ellende. Limburg, alaf! Ja, en hij is hier voor Vastelovend verein dit jaar Junfer. Het tweede jaar dat ze metlopen. En dit jaar als de hertjeren uit het Hertenpark. Met het thema wild op de Vastelovend. En kijk eens, hij wat een schöne waan.
van verpleeghuis de Lucarhei UCV met. En zo kunnen de bewoners en iedereen die van Vastelovend held ook met op deze schöne waan. Voor de 4e keer junt hij met. Medewerkers, vriendinnen kunnen zich aansluiten bij deze schöne verein. Met als thema Steampunk Style. Steht dich in der Hals ins Voll. Van er knies en Josse Joll. Van resten met jou der Mut. Maar denk daar God en Jat. An dir is een Mofet. Gezondheid. Zijn daar lustig met Ja, personeel van de verpleegkliniek met familie en vrienden. En dan had ze zo een grote groep. Ja, en hij is hier voor Vastelovends verein Ruku. Zie je voor het 3e jaar met. Ook een groep die, wat denk ik in de Vastelovend van Kerkrade nog wel jans vaak zien. Dit georganiseerd. De Dufjer in Wongerland. Dat is het thema Alice en de Hoddeman. Schön Pekser, schön geschminkt. En weet je nog, Ruud, waar het vandaan kunt? Ruku. Ruku. Ja, ik denk aan Doeven natuurlijk, maar... Nee. Er was namelijk een televisieprogramma met de Fred van Leer als reisleider. En daar roept het immer de groep bij met Ruku. Ja. En daardoor is de naam Ruku ontstaan. Hè? En in die 3 jaar ook al echt uitgegroeid tot een schöne verein. En ze hadden de wel nog afgezocht om aan genoeg stof voor de pekjes te komen. Hè? Er wordt dus echt een paar meter te kort op een gegeven moment. En dat is echt daar 11 uur naar uitgehaald. Ja, je moet zich dan in het vuur stellen, hoor. Dat ze dan bezig is en de kunst het stof te kort. Bijna 40. Ja. Maar ja, misschien zei het Vastelovends verein dat nu het kunt jot. Waar het uiteindelijk dat toch al een Ja, die lopen net voor niks doorheen. Dat zo is dat, ja. De groep die 6 jaar besteedt. Dat is het thema de Ja Vleieren. Kunt jot, de naam van ons het café in Eelser. En ze zal ook wel op zoek naar de prins van Eelser. Nou, dat denkt hij van West, dan sluit ik maar aan met het niet te vingen is. Je moet toch wel eens plassen, prins, hè? Ja, dat is al zo. Dan moet dat maar jou uit.
Ja, daar weet zo alles van, hè? Ja, dat is toch wel eens lastig, joh. Ja, en hij hangt voor vol drop, leeg eraf. Met als motto, 4 lossen door zomer niet los. En de groep die 2 jaar besteedt. En dan zien we hier Angel Jenger dan Nelissen. Ook een hele groep die samengesteld is door vastelovensvierderen die toch al jaren de optocht metlopen. Maar toen vooral onder Angervereinen, Onje Schiefer en Lingelam en die had hij bij gepakt. En dit is hier over de tweede maal. Ja, en ze lossen er zomer niet meer los, maar ja, met het weer, dan hoeven ze er zomer misschien nog aan niet lossen. Wacht even. Ik ben helemaal onder de indruk van wat er hier allemaal uitgegooid wordt. Deodorant, is dat een teken? Ik weet het niet. Eutekes, paraplu's. Ik zag al hoesjes voor de iPads voorbij vliegen. Nou ja, zeg. Luut die gaat wedden hebben voor de oetzat. Kom gewoon nu naar Kerkrooij. Want je krijgt alles bijeen. Allah! Heb ze nog meer voor me? Maar, welkom in Kerkrooij. Als je gaat wedden hebt, wat heb ik allemaal voor de oetzat? Ik heb het voor u. Meld dich maar even. Gewoon het even wegleggen. Ik hoop dat ze het voor dicht gaan dichtgepakt hebben, Maurice. Toen besjorig. Toen moet ze het eigenlijk goed pakken, al die dingen die uitgeworpen werden. Zo je het hier, hoor. Dit is Spas ohne stress, een jubilerende verein. 11 jaar bestond ze. En dus een mooie plaatje naar optocht. Ja, ook met live muziek kijken hij op de waan. En de groep die je formeerde is als familieleden en je adopteerde familieleden. Schöne aan.
Ja, en hij is voor het Jong Jemus. Anno 1985. En het Jong Jemus is het Oud Jemus worden. Oud-leerlingen van Rolduc, het gymnasium in Kerkroo, wat op de beroemde abdij lijkt. En toen ze daar nog op school zo, dachten ze van ja, we beginnen een vastelovensgroep. En die gaat intussen al een ganse tijd met. En Patty is erbij, denk ik. Ja, we houden het al verwacht hè, dat er of dat in ieder geval de drakenstoken zou gebeuren met het feit dat de burgemeester gaat stoppen aan het einde van het jaar. Ja, die gaat stoppen. Hoor. Dus ik ga de leiding al krijgen. En ik ben nog nieuw. Het is al bekend. Is het al bekend? Ja, het is al bekend. Ik ben nog nieuw. Maar wat gaat hier anders doen? Want jullie anders doen. Nog meer spaas voor de lui. Nog meer spaas. Dat is meekelijke zaken, maar wie krijg je dat ver? Ja, maar de Kerkroo heet dat vanzelf. Gaat dat echt lukken alleen maar met dit stukje leiding? Jawel, maar dat stukje, wie ouder dat ze weet, wie korter dat die leiding weer natuurlijk. Hoor. Maar gaat je wel nog even in gesprek met meneer Som? Ja, natuurlijk. Voor jullie even overdracht doen, hoor. En dan kunt dat helemaal doen. Je straalt het gewoon uit. Volgens mij gaat het helemaal goed. Ik ben de Burgondisch type, dus dat huurt bij Kerkroo. Hoor. Zou ze niet meteen denken? Nee, ze zo naar nee, want ze denkt dat smal silhouet. Burgondisch. Dus, ja, Burgondisch. Veel succes met het burgemeesterschap dan, hè? Ja, dankjewel. Hoi, hoi. En hoe verkopen ze die Jos zonbruiken, zou te zeggen, hoor? Ja, toch precies. Zijn dit de ijskiebeltje? Dit zijn inderdaad de ijskiebeltje. Anno 1998 en 1999 er ijskier in de grote zog van Kerkroo. En ook door waren jong en oud durrie. Misschien even uitleggen, de ijskiebel, dat woord zal net in de gans Limburg bekend zijn. Is het een ijskookkar? Zeg ik het zo goed? Ja, je de enge met ijs langs kunt, waar de zomer. Ja. Kunt er ijskiebel? Ja, nog door natuurlijk een liedje van waar met er ijskiebel kunt. Dat drekskiebel als ze ook, maar dat is wel ganz gedangers, hoor. En dan vrij Karwatverein de Schlawineren. In een zebra-thema. Schlawiner, kent ze dat ook vertalen? Ja, Schlawiner. Wat is een Schlawiner? Een Schlawiner. Ik ken dat woord ook, maar wanneer ik het niet noem, moet zeggen. Ja, ik ben met onze bedenkt. We komen erop terug. Dan gaat ik vast 100 uur appen nu. Ja. Waar Jel van Lu zich natuurlijk ontzettend aan steuren tegenwoordig. Iedereen zit maar op Facebook en zo op de telefoon. Maar deze mevrouw zet eindelijk weer oogcontact. Steurt gerucht er zo aan, mevrouw? Ik verstond het niet. Steurt gerucht zo aan al die lui die op de telefoon zitten? Nee, ga eens niet. Oh, je hebt hem zelf ook gewoon bij je? Nee. Maar je mist wel het oogcontact. En ik geen tijd voor. Zij heeft geen tijd voor te Facebooken. Nee, maar wel voor de optocht lopen en toch eten doen. En hij had voor de Toepjoepen, een Chinese groep, bijvoorbeeld voor 2 jaar met. En de verein door ik vriend en familie opgericht. En Toepjoepen natuurlijk ook van onze Joep van der Maat en hij steed. Ja, ik kan me
voorstellen dat Jel van Lu hetzelfde denken als u? Ja, ik krijg gewoon voor alles een oplossing. We zijn ganz einfach en we maken overal een kloon. Je maakt gewoon het transgender, wat dan ook, genderneutraal, het maakt allemaal niks uit. Allemaal klonen hier, tomaat. Je beurs gewoon kloon in Kerkrooy. Genau. En jij zit een hele mooie kloon. Ja, daar had ik wel. Goed, alaaf. Alaaf. Hij heeft voor de Dreichen Keels, een jubileumgroep, eenmaal 11 jaar. Met als thema de Schotten, maar volgens mij kan er 2 het verkeerd begrijpen. Een Striekse meisjes naar kerk gekomen. Maar je hebt het helemaal fout, want ik ben van Meersje. Meersje, dat is vlakbij. Maar zelfs ik als meisje van Meersje zou begrijpen wat ze bedoelen met shotten. Oké, maar dat weet ze nu wel. Maar die twee van Kerkrooy niet. Ja, ik zou die roos in de naast kallen, inderdaad. Ja. Dat is wel ook een lekker neus. Nee, dankjewel, door. Dank. Ja, nee, en voor een Janse Schönnewaan van Carnavalsverein de Rapies. Ook der groep al jarenlang in de zorg van Kerkrooy en van Kerkrooy West. En die zal morgen ook achter de présence geven. De klonenjank bij klonen trekken hij in Kerkrooy. En ik weet het in de Slowiner. Weet je het in de Slowiner? Dat is een zwerver. Oh, een zwerver. Kijk aan. Dat had ik net zelf bedacht. We kregen een appje van de oud-stadsprins Max de Eerste. Dat had het even voor ons opgelost. Dankjewel daarvoor. Hoe het gaat. Klasse Max. Ja, de Rapies vanaf 2004 jullie met de optocht met. En zo wie vooral ieder zaten, ook der groep, niet alleen maar met de vastelovend beschäftigt. Maar ook zie door het jaar hier nog om de binding van de verein bij je te horen. En ze hadden door een prinsenpaar, prinses Shirley en door prins Mark. Dit zal scheefje bakken, zie je. Ja, zeker die fladderen door de optocht. Voorzien de vleugeltjes op de rug bevestigd. En ze lopen langs de eretribune met de burgemeester, de 2 prinsen van de andere stadsdelen. En de jury zal zich daar ook in de buurt ophouden, die uiteindelijk ervoor gaan zorgen dat de winnaars in de verschillende categorieën bekend werden. Het gebeurt in de Rode Hal, vanochtend. Ja, vanochtend in de Rode Hal, na de optocht. Daar kun je inderdaad door de hoogheid, Jordi door Isje de prijs bekendmaken. Maar, zo wie voor alles haren was, het midtoe is veel belangrijker dan een prijs winnen. En ik zag hem graag al even in beeld. Hey, nou, deze groep scheefje bakken. Je kunt er Sjaak Essers, volgens mij is hij nu door bij het défilé. Ja, dat is hem. En nog Sjaak, dat is een welbekende man van Kerkrooy. Die al 36 jaar meegeeft in de optocht als Einzelgänger. Hij wil hier de 40 jaar afmaken. En ook bij de Einzelgänger optocht gaan voor hem dukker gezien. En is ook voorzitter van de club van de Einzelgängeren. En ik geloof het Patty hier eens even het voorstellen. Meneer Essers,
29 jaar voorzitter geweest. En hoe gaat je het stukje overdragen? Ik ga 25 jaar had ik de kaart getrokken van de stamtafel van Einzelganger. En die had ik nu overgedragen. Maar waarom heb je ervoor gekozen om het stukje over te dragen? Wordt het klaar? Qua ouderdom. Ik heb met Parkinson te doen. Dus dan ben je een beetje zwaarder. De ene keer vergeet ik aan het schijt, de andere keer. Hè. En dan moet ze geen leiding aan het schijt geven. Dan moet ze dat stukje overdragen. Maar ze zijn nog wel dankbaar voor die 25 jaar dat je dat gedaan hebt. Mag ik daar een poen voor geven en zeggen dankjewel namens alle lui van Kerkrooij? En een fijne vastelovend. Hopelijk nog jaren te kunnen kijken. En je loopt ook nog met, dat is toch fantastisch? Ja, ik loop nu nog met, maar dat is ook de laatste keer. Want dat is, ben ik 2 dagen een beetje ondernomen. Dan had ik de derde dag, dan ben ik groggy. Daar sloop ik op binnen de hele dag. En daarvoor vind ik het verstandig voor te zeggen, en nee, ik zou niet meer. Maar ik heb wel aangeboden gekregen voor met groepen mee te gaan voor een wagen. En anders kom je lekker bij mij staan hier volgend jaar. Dat komt voor iets hoor. Goed zo, doen we. Oké. Amuserig. Dat zal ik zeker nog en doen. nogmaals, Vandaag dankjewel hè. Ja, als kijken hoor. Ja, carnavalist en hart en nieren. Jacques Lotte Groot, dankjewel voor al die prachtige thema's. Ja, we zullen graag al KK de Bossen van Eerzor voorbij trekken. En hij gaat voor Joeks, Spas en Plezier anno 2004 met de Veniaanse klonen. Zijn een jaar weg geweest, hè? Ja, dat stemt inderdaad. En toen dachten ze, nee, dat hoort er hier net vol om neer weg te stoven, moeten we wel metlopen. Ja, en hij had voor de Vottekneukser, ook zo'n naam, Ruud. Waar de Vottekneukser, dat wel zagen door honger aan de ruggengraat. Het stuitje toch? Het stuitje, ja. Inderdaad. Wat natuurlijk ganz wichtig is in de mens. Ook al in de verein die al jaren metloopt. Ja, en hij had van een groep die het hinger zullen blijven. Jans Durrier, 4 sleven met onze nachwuchs. En de groep die van onze familie is komen, de opa en de oma, de kinder en de kleinkinder, iedereen is erbij. En die zijn onderweg een hoop bekenden tegenkomen, dus liggen ze gaat hingen nu, hè? Dat denk ik ook wel, ja. Hoe het begonnen met het kijken naar de optocht. En toen is besloten om met de Janse familie toch een keer met te lopen in de optocht. En hij had voor Carvatsverein de Schravelvutjer. En ging hij op het eind van de optocht, maar natuurlijk ook door inwendige mensen, waar bij getankt werden. Ik stond pas als ik
Het is verstandig om even te eten, want die komt de wirtschaft weer dadelijk hoor. Ja, zoiets is het, waar dadelijk ook noorden opzog. Het uitrekken van de prijs in de Rode Hal. Maar uiteraard kunnen de groepen zich ook in de wirtschaft verspreiden. Dit is carnavalsverein Endlich. Lopen voor de 6e keer met in de Jeroes het Zorg van Kerkroo. Ja, nog een verein die met de jaren groter en groter is geworden. In 2017 waren ze bijvoorbeeld de winnaar met de schönste groep ohne Waan. Ja, en ook daar waren we. De naam Endlich ontstangen doordat ze iets aan de kant stonden en toen endlich een keer metjongen met de grote opzog. Vandaar carnavalsverein Endlich. En nu is een van die liedjes die iedere keer een grootje van vuur op zingen kan metzingen. Ja, weet je dat maar weet, waar ons eigen nummer, dat is toch maar een chance. Hij aan voor carnavalsclub Oud en Jong. Met die confetti, met dezelfde kleuren als het pekje. Al een aantal jaren present in de optocht van Kerkroo. En ook wel leuk om te vermelden dat de waan en de picture zelf gemaakt werden. En hij aan voor de Haander Vrung cocktail. Geboren in 1989 als Vrung van Haander. En trots zijn ze op hun nieuw logo. Het gemaakt is door zijn grote Vrung, door John Paffen. En een nieuwe vaan van de Haander Vrung cocktail. En nog heel wel met het motto van de prins, iedere jek is anders. Hansie, engagement en iedere jek huurt anders. Daar is het nieuwe logo. Op de vlag. Ja, toch goed om bij een groep die zo lang besteedt af en toe eens een nieuwe impuls te geven. Was zo'n logo en de kleerhansen van alles gedaan. Dat werkt toch helemaal goed. De lui blijven appen wat een Slawiner is, maar we hadden het net gezegd. Ja. En hij aan voor het voortegen anno 2002.
ook een groep van vrienden die vooral naar Roda, Pinkpop en Castle of Love jongen. En toen zich ook bij je gesnapt had om een vastelovensverein te maken. En ook daar was het leuk om te vermelden ja, dat je toch om zo'n naam van zo'n verein. En ja, ze houden je idee. En na de verzameling houden ze dat je een vraagteken zat, daar zouden ze er terugkomen. En toen dachten ze van, dat is eigenlijk wel leuk. Dat is wel eigenlijk leuk. Het vraagteken. Vaart zit er goed in op de Maan in Kerkrade. De Yumi Club komt binnen. Dus te zien is daar geoefend aan het dansen. We gaan eens even kijken. Ja. En de Yumi Club, ja, de Yumi elastiek, waar daar zit reggae en dat vinden ze ook van toepassing op een eigen verein. Ja, en de groep van 1999. En wie dat groep eigenlijk 10 jaar bestond, 2009, toen hadden ze het wel even moeilijk. Toen was het bouw zo dat er verein aan zijn eind wil komen. Maar uiteindelijk hadden ze toch een schöne doorstart gekregen. En zoiets je ziet nu, we hebben een schöne grote groep. En ook zie je een nieuw logo van dit jaar. Ja, hij werd nooit aangeraakt volgens mij. Varianten met MeToo-thema. En Patty staat bij hem. Ja, ik kreeg een beetje medelijden met u. Hashtag MeToo. Neem eens wel te bijberen, maar hier wel. Nou, maar het gaat nog een stuk beter met die. Ach, God, kom even aan de kant. Ja. Maar heb je daar echt problemen met, meneer? Het is geweldig, zeg met dat bretloof. Kom maar, allemaal van die nette meter, wie kom ik tegen. Dus eigenlijk heb je dat bewust gedaan? Dat kan ik niet zeggen natuurlijk, want dat lukt het niet meer. Maar alle knappe vrouwen die nu in Kerkrade zijn, waar kunnen ze u treffen? Dadelijk in de Rode Hal. En dan hangt het er maar natuurlijk. En morgen je een klonen trekken, wa? Dus niet hij op de maat, maar van de weerschaften en dan je een klonen trekken. Maar dan moet je het wel veranderen in hashtag MeToo, hè? Ja, nee, dat wel. Dat doe je veranderen. Dat doe je veranderen. En klonen trekken is netjes, wa? En even weten, wie ziet het ideale beeldroet van een vrouw die... Een beetje roze kleuren in de hutje. Zonne, dankjewel dat. Dank maar op post. You know. Dank maar op post. Herken de lute optocht stappen. Ja, bordje kan weg. Bordje kan weg. Ja, nou ja, voor met circus, met door Karwat Verein, kijken wie het jeet. Nadat de girlband en de Urzelientjes niet meer met de kingertocht met jongen, Hansie zelf een vastelovensverein opgericht. En inmiddels al uitgebreid door een man of 30 die metlopen. Moet je wel even doen. Oh, nou, dat is een bestaan. Hé, we kennen dat. Doe het bewust. Bewust dat hier En wat zie ik nu, Ruud? Is het nu een snijden of is dat er confetti hoe ze loert kunt? Zeker is dat extra confetti. Hier,
Ik sta niet bij meneer Slangen, wethouder. Weet je dat nog? Ja. Van vorig jaar, hoor. Is een jaar geleden, hè, dat Ja. voorstroffen. Ik zou nog een jaar gemist, maar niet helemaal. Ik ga nu ook op tv gezien, want een Facebook natuurlijk. Hè. Af en toe, hè? Ik volg toch een beetje. Maar wat chique me weer te zien, dat wil zeggen dat het weer vastelovend is. Het is vast wel een keer groot, het hart en ziel, iedereen doet mee. Het weer wordt een beetje ouderlijk koud en we zijn een beetje overbeug, wa? Dat wil zeggen dat veel je heen blijven kijken. Maar het is toch een groot feest. Maar nu is je even het confetti extra vanuit de log met tjus over het zonneke. Ja, je kunt direct terug. Zeker kunt dat terug. Kunt terug. Wie gaat hier de vastelovend vieren? Ik ben alle dagen alcoholvrij, want ik ga ik word ziek geweest. Och ja, maar je zit er wel goed Ik kan er ohne alcohol lol maken, het spaß maken. Dat is geen probleem. En waar is de vrouw? Want vorig jaar keek die een beetje schoen aus. Weet je nog? Ja, een wurstje, die ziet me gaan niet meer. Ze is er weer bij, ze is er weer bij. Je weet niet wat ze is, hè? Heel veel plezier hier, hè? Doe ook, wa? En volgend jaar zien we ons weer, hè? Ben ik nog heen ben, hoor. Want de verkiezingen komen er aan. Ah, dan moeten we het nu maar niet over De hebben, hè? burgemeester is zeker goed, maar ik zeker niet. Maar mijn stem heb je. Ik blijf je gewoon. Mijn stem heb je. Dank je. Gewoon toch niet een keer, ik rooi. Maar ik vind het wel een leuke wethouder. Ik vind het nog leuk. Ha? Ik vind het nog leuk. Goed. Dankjewel. Ja, het klinkt vol vertrouwen, ik blijf gewoon, maar dat had ze net in eigen heng, helaas. Dat is zeker net in eigen heng. Maar dan moet ik wel zeggen dat er Johan Enge van de wethouders is. Hij ziet vooral voor Kerkrood toch wel Jans erg opwiemelt en ook wel zegt van nou goed, er zijn wel bepaalde dingen, zeker met de jugend, die u en Jans belangrijk zijn. Ja. En mocht het niet lukken, dan kunnen we immer met gewoon Einzelgänger of zo. Vind ik vergaan het erg. Zo is dat. Chefje Kroomt rolt er maar op. Ja, en dan gaat er een groep van Kings en Queens gemist. En zien vrij inderdaad Chefje Kroomt. Ze bestond van ons 2011. Grote verein, man. Grote verein. Meer dan 100 leden, Hansen. Ja, en ook al een groep die meerdere opzicht leuft. Die van West en die van Kerkrood. En ook zie zagen de kleinste jeugd moet ze met de pap leffelen vastelovend losse vieren. Er is ook een groep die van West kunt. Veel leden van de VVKW, de vastelovendsverein van Kerkrood West. Die deel uitmaken van deze verein. Ja, en ook zie komen natuurlijk ganz veel bekende tegen hij bij défilé. Waar natuurlijk ook door VVKW langs de weg staat. Al 5 minuten bezig. Oh, is het goed gekomen? Dat deed het niet. Dat was gewoon geweldig om te zien, want je was al 5 minuten bezig om het confetti-kanon te laten knallen. Hè? Ja, chic toch? Maar deed het niet. Nee, deed het niet. Hebben ze geen andere bieding? Nee, helaas. Helaas, helaas. Als niks maar beter. Zag zullen goed. 5 minuten waren ze bezig en dat knalt niet. En dan heb je toch de Kings en Queens. Die gaan die aan die toest. Zo is dat. Volgens mij zit Gerrit heel zwart-wit in het leven. Nee, ga niet. Ik zoveel kleuren aan ik. Ik ga zoveel kleuren in het leven. Ik ga nog een hele chique kleuren voor dich. Moet het toch eens kijken. Wat gaat er werden voor dich? Ja, wat dacht je van roze? Ja, ik ben een meisje, hè? Niet het roze werden voor dich. Dat had ik nog. Maar kijk eens dan. Zeker, de doekjes roze van mij. En wat wil dat dan zeggen? Wat krijg ik toegang tot? We hebben onderzoek gedaan, hoor. En dat ga ik niet vertellen. Roze is
charmant. Roos is voorzichtig, ook flexibel. Ben ik? Ook een beetje onzeker. Soms. Soms ongeduldig ook, waar? Heel erg. Ja, zie je wat. En wat moest je genoegen zoeken met de carnaval? Du zoekst dich geen oranje, geen groen en geen geel, maar met alle andere kleuren hengst du de vlaghoed met de carnaval. Dat moet wel lukken, dat moet wel lukken. Hey, hallo. Levenslessen. Pak ze toch even mee op zo'n Vastelovensmondig. Ja, naar hand van carnavalsclub de Netsmepperen. En ook dat is wel een leuke naam, de Netsmepperen. En Arrenunzig zijn hier ontstangen met Frank van de badmintonclub. Ja, en toen is dat dan gehoord was bij de Netsmepperen. Die meppen constant in het net. En vandaar de naam Netsmepperen. Als ze zouden kegelen, zouden ze door poedel heesen. Ja, wie weet. Ja. Oh, knopclub, hè? Klonen. Ja, toch knopclub inderdaad. Ja, de klonengroep. Die in 2008 zich samengepakt had. Vanaf 2009 gestart met het lopen van de optocht. En nog hij wel live muziek van de Marcel Amkreuz en de Patrick de Vries. Of leden van een voetbalclub Chevé met. Pots, daar stond in de camera. Ja. Ik heb nog niet op de klok gekeken, maar volgens mij zijn vooral een oorwier. Want daar houden we dus gezag, elk oor houden we een nieuwe bril op. Ik zie ineens dat er veranderd is. Zijn vooral weer een oorwier? Een nieuwe bril? Ja, een nieuwe bril. Ja, zeker. Ja. Ze ziet je toeschroef niet op de klok te kijken, gewoon naar deze man. Elke keer wanneer er een andere bril op heeft, is weer een urkewier, hè? Ja, dat stemt juist. You know. En urke hebben we erop zitten. Ja, 2 stonden al wel. 2 stond. Ja, ik ben benieuwd naar de volgende creatie. Ja, ik zal me even bedenken. Ik zal even kijken wat ik nog in deze zit. Ik weet nog niet genau wat, maar nu zie ik alles. Ja, 100 keer beter. 100 keer beter. Zie je die luisteren naar bril? Stedig goed. Ja, dank je. Ja, en daar kunt er Verein Chikwa. Zie Hans zich natuurlijk ook een beetje losse inspireren met het centrumplan. Ze zijn de bouwvakkers. Zo'n hut. Het centrum van Kerkrode dat voor miljoenen is en werd opgeknapt. Hè? Ja, dat is natuurlijk een speciale verein. Dat is de verein waar ik natuurlijk ook deel van Oesmaar. Ja. Dus ik zal dadelijk eens even naar mijn vrouw en kinger winken. Toch ook leuk geweest, moet ze eerlijk en zien, Maurice, om dan die verjaardag met hun te vieren op school. Ja, dat is het een of het ander. Dan zal ze natuurlijk keuzes moeten maken. Dat ze niet voor mij best komen zitten. Maar daarom zal ik natuurlijk dadelijk ook na de uitzending natuurlijk Kerkrode duiken. En samen met het gezin natuurlijk ook een beetje de verjaardag vieren. Ja. Ik had die foto op Facebook gezet, dus voor de rondjes werd gans Kerkrode te vingen. Hoe mochten ze dit nog niet kennen? Ik hoop dat ze het consumptiebonnen had, Maurice. Nee, zo, du bent bedankt, Ruud. Hier staat, daar ziet ze mijn vrouw. Hallo, schat! Dat is goed gedaan. Aufgepasst, Leute. Lasst uns gemeinsam etwas verrückt. Kijk toch. Ja, ook toch. Als ze daar met geoefend, dat dansje kent ze ook. Ja, want je is er natuurlijk geweest, je loopt. En toen hebben we er nog een paar mooie door. Alle setzen zich hin. Ze met wel zo filmen gedaan voor, hè? Zetten we op Twitter. Op Facebook, wat ze wil. Hinsetzen. Wenn der Beat einsetzt, springen alle auf und feiern. Bereit?
Gekker jaar nieuwe kostuums, Maurice? Jedes jaar nieuwe kostuums, ja. En volgens mij gaat Patty die vrouw gevangen, of niet? Ja, hey Maurice, ik heb die schatje gevonden. En die zoon, dat moet ik even erbij zeggen. En wat een leuk manneke heb je hier op de wereld gezet. Proficiat met Maurice. Ja, dankjewel, dankjewel. Het is wel een beetje jammer dat ze hem nu moest missen, hè? Ja, vanavond is ze erbij, hoor. Vanavond is ze er weer. Hey, en dich, proficiat met papa. Papa is Jurk. Ja. Hey, en papa weert dich nu. Wil ze hem even gaan zeggen? Zeg het maar. Hoi, papa. En hebben ze hem ook al proficiat gewenst? Zullen we even samen voor hem zingen? Kom, begin maar. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de glorie. Ja, in de glorie. Ja, in de glorie. Ja, hyper de piep, hoera! Hyper de piep, hoera! Nou, Maurice, dat moet toch fantastisch zijn, of niet soms? Dat denk ik, Patty. Nou, ik heb het leuk als ik me niet bedenken. Proficiat met papa en heel veel plezier, hè? Ja, goed zo. Ja, en wie ze zaad gaat, Ruud natuurlijk ook wel. Ja, hier is jaar nieuw picture. Vooral nog wat dat betreft commissionen die de picture oesukken, die er waan waren bij oesukken. Dit is een ganse organisatie, maar dat is natuurlijk voor meerdere groepen zo. Ja, werd de burgemeester die, natuurlijk vertrok in december. En dat had menige Einzelgänger geïnspireerd. Om hem op eigen manier uitgeleid te doen. Ja, dat is ook wel een eer aan de burgemeester, moet ik zeggen. Die natuurlijk zoveel jaar. Even kijken of we kennen Loes ja, te zijn. Bitcoin. Oh, we hebben wel een klik met Bitcoins had hij erin. Ik had de bitcoins schreef van de Jos. En we deden beleggingen, maar je weet niet wat hij met het ziet moet doen. Alleen die klinklingen van zijn dochter. Die schokkelt het. Nee, maar dat is zwart, moet niet over praten. Ja, een nieuwe hobby voor de burgemeester, zo is het. En dan heeft hij Jot gevuld. Ook een verein van West. Van Calhei om precies te zien. Geboren in 2010. En ook al een aantal jaartjes te zien hij op de grote toer. Met het thema trollen. En zie ze bij dat motto, och trollen zijn jot gevuld. Vasseloven is goed, kerken! Waarom het goede bos zijn? Vasseloven is goed, kerken! Ja, volgens mij gaat het uitgebeeld zoals het altijd gaat in het leven van een echtpaar. De vrouw draagt de man op heng, hè? Ja, dat klopt. En een beetje verschil moet er ook zijn, ja. Ja, zeker. Maar een man leeft wie een god in Frankrijk. Maar wie leeft hij? Dit rijp ik op heng de hele dag. Maar wie leeft de god in Frankrijk? Poetsen en schroeven en afstubben en alles erbij.
Wat is die vrouw van u toch een gelukkig mens? Ja, ik ook. Ja? Ja, ik werd op hen gedragen. Ja, maar heb je dan ook alles metgezegd? Nee, het is niet geluk met je in het leven. Gelukkig. Ja, dan is zo'n vastelavond, wa? Gero. Ja, adieu, wa? Adieu. Dit is carnavalsverein Hatseflats. Met leden uit de gans Kerkroo. Ze komen echt overal vandaan. Ja, en de verein die van 2014 stamt. En ja, ze zagen eigenlijk ook wel, en het is ook wel zo, dat het de nieuwe generatie is van de vastelavondsvierders van Kerkroo. Behoorlijk jonge groep. En inderdaad, van die graad, van het centrum wat je veemt en er staat. Alles is vertegenwoordigd bij deze verein. En ook hij zien voor het kaartspel terug. En ze zijn ook op zoek naar de joker. En dat alles in het motto van Kerkroo. Iedere jek is anders. Ja, en ik ken graag terug dat er de hoogheid Jordi de eerste ook vertrokken is van Oostblier heen. En dan lossen we maar hopen dat hij 4:06 ook hij op de maat voorbij drukt. Han jenne vloep, veel zin maar en een klinge roep. Vloep is angst waar. Ja. Veel u zijn natuurlijk bang voor spinnen, maar dat is niet nodig, want het zijn er maar een paar. De toepsere oes het nijs. Voor de 7e maal lopen ze met. En hij gaat voor vastelavondsverein Valsjelof. Geboren in 2006. En ook vooral sinds 2007 er optocht met. Oorspronkelijk opgericht uit 11 beroepscarnavalisten. Maar ook dat had zich nu gelaat met vrienden en vriendinnen en familie die erbij zijn komen. En ook ze maken ieder jaar hun pakjes zelf. Voldo is dit, carnavalsvereniging. Voldo jeet chic, hadden ze hun eigen thema gedaan. En dat zien we terug in de uitdossingen. Ja, een verein die al jaren met je geopereerd in 1994. Toen nog met 14 leden, inmiddels ook al richting de 35 leden. En Voldo staat voor 100% plezier, gezelligheid en vriendschap. En dat dragen ze hier met dit vastelavondsdag uit.
Ja, en dan huren we weer de klanken van een harmonie. De koninklijke harmonie Sint-Filemeen. Ja, en de Filemeen dat is van Chevemet van 1899. Een zeer schöne verein. En weet je wat verdomd Maurice? We vragen de Filomeen om even te blijven spelen op de maat voor alle lui. Komt weer ganz gauw naar de reclame. En dan komen we zo meteen terug en wedden dat ze er nog immer zullen spelen. Dat we dat hopen. Bis dadelijk, terug op de maat in Kerkroo. Na de reclame het vervolg van de Groese Zog. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier, Van der Biesen, Bakkerij Vonken en Wiertz Company.